Beste kijkers, welkom vanuit de Pieterskerk Leiden. Terugblikken op 900 jaar Pieterskerk is een onderneming van bijzondere rijkheid. De onderwerpen die aan bod zijn gekomen in deze reeks Pieterskerklezingen, georganiseerd ter ere van dit unieke jubileumjaar, hebben ons daar in de afgelopen maanden een indruk van gegeven. Dankzij de zeer gevarieerde specialismen van de eerdere sprekers zijn er bijzondere en verrassende perspectieven op de geschiedenis van de Pieterskerk voor het voetlicht gebracht. Aan mij rest vanavond de eer om deze reeks af te sluiten. De gedachte die tijdens het stilstaan bij 900 jaar Pieterskerk misschien nog het meest beklijft, is dat één blik op het monument altijd maar een deel van het verhaal vertelt. De eerste kennismaking met het gebouw is als het ware het begin van een ontdekkingstocht. Er is simpelweg te veel om alles in één keer te zien, te horen en te begrijpen. Dat geldt voor iedereen, met of zonder de nodige voorkennis. Bij het slot van deze lezingreeks is er daarom voor gekozen om stil te staan bij 900 jaar Pieterskerk vanuit de vele perspectieven op het gebouw en haar geschiedenis. Niet om alle perspectieven de revue te laten passeren, want dat zou een kaleidoscopisch beeld opleveren, maar om indruk te geven van de vele zienswijzen en belevingen die een monument als de Pieterskerk als geen ander oproept. De lezing bestaat uit 4 delen. Als eerste zal ik terugblikken op de onderwerpen van de vorige sprekers uit de reeks. Welke blik op de Pieterskerk hebben zij ons meegegeven? In het tweede deel zou ik stilstaan bij de breedte van de invalshoeken waaruit de Pieterskerk bekeken kan worden. Wederom niet om een volledige opsomming te geven, maar om een indruk van de veelzijdigheid te bieden. Wellicht zal het u nog verrassen. Ten derde zal ik het verleden van de Pieterskerk plaatsen in de context van actuele discussies en thema's. Dankzij 900 jaar in het centrum van de Leidse en Nederlandse geschiedenis is er voldoende ruimte om onderbelichte perspectieven op het verleden van de Pieterskerk te betrekken. Tot slot zal ik in het vierde deel kort stilstaan bij de thema's uit mijn promotieonderzoek, dat zich toespitst op de cultuurhistorie van de Pieterskerk sinds 1795. Hierin speelt de ontwikkeling van historische perspectieven op het monument namelijk een grote rol. In deze lezing zal het dus ook vaker gaan over de moderne geschiedenis van de Pieterskerk dan in de eerdere lezingen. Dit biedt op zichzelf ook al een ander perspectief, alleen al vanwege het simpele feit dat de Pieterskerk van 1200, 1400 of 1700 niet die van 1800 of 2000 is. Ik volg daarbij wel meer een thematische dan een chronologische lijn. Nu allereerst een terugblik op de eerdere sprekers in de reeks. We begonnen op de meest geëigende plek voor een terugblik in het jubileumjaar, met een blik in de archieven. Arie Danetif, directeur van Erfgoed Leiden en omstreken, vertelde de historie van 9 eeuwen Pieterskerk in het Leidse Stadsarchief. Er is een bijzondere historische verbintenis tussen deze twee Leidse instituten. De archieven bevatten uiteraard een belangrijk deel van het historische geheugen van de Pieterskerk en de stad. Uit de middeleeuwen stammen bijvoorbeeld de archieven van de kerkmeesters, de deputaten en memoriemeesters, de 7 getijdenmeesters en de broederschappen. Maar al deze gremia op de kerkmeesters na waren verbonden met de praktijk van het katholieke geloofsleven. Ook de archieven uit de protestantse periode zijn omvangrijk, bijvoorbeeld van de kerkvoogdij, de kerkenraad en de diaconie. Verder leveren de doop-, trouw- en begraafboeken van de Pieterskerk een schat aan informatie op over de Leidse bevolking in de vroegmoderne tijd. En inmiddels is ook het archief van de Stichting Pieterskerk Leiden ondergebracht in de stadsarchieven. Uit al deze archieven laat zich een beeld vormen van het leven in en rond de Pieterskerk, zoals Ariela Native in haar lezing met diverse voorbeelden heeft laten zien. De Pieterskerk heeft op haar beurt, als gebouw, zoals Ariela Native vertelde, zelf ook een rol gespeeld in de overlevering van de stadsarchieven. Begin 15e eeuw werden de handvesten en charters van het stadsarchief naar de toren van de Pieterskerk verhuisd. Schout en schepenen moesten voor hun archivering daadwerkelijk de toren beklimmen. Om toegang te krijgen tot de handvesten had iedere schepen een sleutel van een van de 8 sloten. Dankzij deze opslagplek bleven de archieven gespaard toen het stadhuis tot ontploffing kwam bij het beleg van 1481 tijdens de Hoekse en Kabeljauwse twisten. In 1512 sloeg het noodlot echter alsnog toe toen de toren van de Pieterskerk op een nacht ineens stortte. Veel materiaal is toen alsnog verloren gegaan, zoals Jan van Hout later ook opmerkte, maar niet alles. Wat deze geschiedenis laat zien, is dat de Pieterskerk altijd al meerdere functies heeft gehad binnen de stad. Het inzicht dat dit in de middeleeuwen ook al gold, hebben te danken aan het perspectief van de archivaris. De lezing van Ariadne Smit biedt ook een uitstekend voorbeeld van de kennis die uit een ander perspectief voort kan komen. In het verleden werd er in de publieke cultuur over het algemeen namelijk onevenredig veel aandacht besteed aan de werken en levens van mannen.
De Pieterskerk is ook voornamelijk gevuld met monumenten voor mannen. De prestaties en levensverhalen van vrouwen zijn daardoor vaak buiten beeld gezet of zelfs genegeerd. Waar het gezonde verstand al zegt dat dit nauwelijks kan kloppen, levert een meer onderzoekende blik ook het bewijs hiervoor. Het negeren of onderschatten van de rol van vrouwen in de geschiedenis doet geen recht aan de historische werkelijkheid. Zoals Ariane Smit heeft laten zien, hebben vrouwen 9 eeuwen lang in verschillende rollen onderdeel uitgemaakt van het maatschappelijk leven in en rond de Pieterskerk. Zo waren er symbolische vrouwen, zoals de 3 schikgodinnen uit de klassieke oudheid op 2 verschillende grafzerken. Er waren vrome vrouwen, zoals de abdisse Johanna van der Does, Susanna van Etten en Anna van Bergen. Ook hadden vrouwen vaste zitplaatsen, soms op hun eigen bank, zoals de abdisse Stefina van Rossum. Maar veelal op de toegewezen vrouwenbanken die de kerkbezoekers eeuwenlang in 2 groepen opdeelden. En er waren werkende vrouwen, zoals de stovenzetsters, de stoelenzetsters, de veegsters en de grafmaaksters, die niet uit het dagelijks leven in de Pieterskerk weg te denken waren. Bijzonder is het levensverhaal van Johanna de la Cour. Die werd begraven in de Pieterskerk en daar waarschijnlijk tegen wil en dank onder 1 dak herenigd werd met de afschuwelijke echtgenoot van wie zij gescheiden was, Adriaan Herebord. Niet alleen verzette Johanna zich tegen het misbruik door haar man, zij scheidde bovendien op eigen initiatief van hem. Het conflict werd breed uitgemeten in een contemporaine pamflettenstrijd. Uit het verhaal van Ariane Smit blijkt de wilskracht en standvastigheid van Johanna, die de mores van haar tijd trotseerde en haar eigen pad bewandelde. De lezing van Charlotte Klein bood weer een heel ander perspectief op de geschiedenis, in de vorm van culinaire historie. Dit voor velen misschien verrassende onderwerp vertelt toch een hoop over historische culturen en ook over de Pieterskerk. Aan de hand van de schilderijen van Pieter de Ring schetste Charlotte Klein de 17e eeuwse culinaire cultuur in Nederland. Deze schilder van uitbundige stillevens migreerde vanuit Vlaanderen naar Leiden op zoek naar werk en werd naar een succesvolle carrière als schilder in de Pieterskerk begraven. Door de Rings werken te combineren met het enige overgeleverde kookboek uit het 17e eeuwse Nederland komt er een wereld tot leven die met een beetje culinaire creativiteit mogelijk nog inspiratie kan bieden voor het heden. Wat mensen aten geeft bovendien een inzicht in de meest uiteenlopende zaken, zoals standsverschillen, want wie at het beste, wijdverbreide handelsnetwerken, want waar kwamen de ingrediënten vandaan, voedselvoorziening, had iedereen bijvoorbeeld genoeg te eten, en de agrarische economie, want waar komen soms nog bestaande lokale specialiteiten eigenlijk vandaan. Bovendien kent Leiden door het ontzet de rol van de honger in de geschiedenis erg goed. En weten we inmiddels ook meer over hoe die honger in de herinneringen aan het beleg een eigen leven is gaan leiden. Naast de schilderijen van de Ring zijn er nog meer culinaire connecties voor de Pieterskerk te bedenken, waarvan de maaltijden van de kerkmeesters nog het meest tot de verbeelding spreken. Dit college, dat de financiën en organisatie van de grootste kerk in Leiden beheerde, vergaderde in een luxueus ingerichte stijlkamer direct naast de Pieterskerk, de kerkmeesterskamer. Zij hadden een kamerbewaarder in vaste dienst, die onder andere de voorraden voor de maaltijden beheerde. Daar behoorde de inhoud van de wijnkelder ook toe, die direct onder de kamer gelegen was. De sommelier kon zelfs langs een verborgen trapje via een kast de kamer inlopen, zonder via de binnenplaats hoeven om te lopen. Kortom, kosten nog moeite werden gespaard. Wat en hoe men at kan dus veel informatie geven over wie men was. Ook de schilderskunst biedt inzichten in het verleden van de Pieterskerk, maar ook hier geldt dat het perspectief daar een belangrijke rol in speelt. Zoals Jori Seilmans, conservator geschiedenis van Museum de Lakenhal, in haar lezing vertelde. Nakoop van de Lakenhal riep namelijk vragen op naar de vergelijking met een eerder schilderij van dezelfde schilder. Het werk van de schilder Anthony van Borsum plaatste in het interieur van de Pieterskerk namelijk een epitaaf die eigenlijk in de Hooglandse kerk hing. Hoewel er bij het schilderen van historische kerkinterieurs vaker geïmproviseerd werd, deed deze specifieke combinatie vermoeden dat er mogelijk een diepere betekenis achter zat. De afgebeelde epitaaf is namelijk van burgemeester Van der Werf, die in de overlevering is uitgegroeid tot een van de bekendste helden van het Leids ontzet. De epitaaf werd in 1661 geplaatst, toen Leiden al bijna een eeuw protestants was. Het interieur is op het schilderij echter voorzien van allerlei katholieke objecten en symbolen. Er zijn heilige beelden aan de pilaren te zien, een Mariabeeld, devotionele glas-in-loodramen en mannen in habijt. Het levert dus een vrij opmerkelijk beeld op. In haar lezing ontvouwt Jori Seilmans een aantal theorieën. Het lijkt namelijk kritiek te zijn geweest op de nagedachtenis aan Van der Werf, die flink werd opgehemeld door zijn nazaten in de familie van Assendelft.
was het kritiek uit Calvinistische hoek, bijvoorbeeld door sympathisanten van de oud-stadsbestuurder Jacob van Broekhoven? Of was het politiek gemotiveerd, vanuit het republikeinse of orangistische kamp? Hoe dan ook roept het schilderij vragen op. Merlijn Hurks heeft in zijn onderzoek aangetoond dat voor de bouwhistorie van de Pietersekerk geldt, dat het eigenlijk vanuit een veel minder gangbaar perspectief bekeken moet worden. De unieke kwaliteit van het gebouw zit namelijk niet in een spectaculaire of verfijnde kerkelijke architectuur, maar juist in de eenvoud van het ontwerp en de onregelmatigheden in de uitvoer. Deze toont aan hoe de bouwmeesters doelbewust de vormgeving wilden aanpassen aan nieuwe ontwikkelingen in de contemporaine bouw- en ontwerppraktijk. De Pieterskerk stond namelijk aan het begin van de commercialisering van de bouwwereld in de Lage Landen. De normale gang van zaken was tot dan toe dat grote kerkelijke bouwprojecten in eigen beheer werden uitgevoerd. Daarvoor werd een grote bouwloods ter plaatse opgericht die onder leiding stond van een werkmeester. Vanaf het einde van de 14e eeuw werden echter steeds vaker aannemers ingeschakeld en werd er op grote schaal gebruik gemaakt van zogenaamde prefab onderdelen die op andere locaties werden bewerkt om na transport op de bouwlocatie te worden ingepast. De eenvoud van het ontwerp valt daarom niet te wijten aan een gebrekkige kennis van innovaties in de kerkelijke architectuur in andere delen van Europa. In Leiden werd juist geen architectonisch meesterwerk verwacht, maar een efficiënte en betaalbare bouwstrategie die de groeiende stad snel en kostenefficiënt van de grote en voorname stadskerk kon voorzien. Na deze terugblik op de eerdere lezingen wil ik nu een blik werpen op de perspectieven op de geschiedenis van de Pietersekerk in het algemeen. Het gebouw kent natuurlijk vele historische bouwlagen die niet allemaal zichtbaar meer zijn. Hetzelfde geldt echter voor de geschiedenis, het interieur en het gebruik van de ruimte. Door een ander perspectief aan te meten, worden verborgen lagen uit het verleden toch zichtbaar of herkenbaar. En daar valt blijvend van te leren. Vergelijk het met de ontdekking van de fundamenten van de oorspronkelijke 12e eeuwse kapel, die tijdens de restauratie van 1978 tot 1982 werden ontdekt. Doordat de cerkelvloer open werd gelegd, kwamen deze tufstenen overblijfselen weer aan het licht. Bij het ontdekken of herontdekken van een perspectief, komen voorheen onzichtbare lagen op dezelfde manier aan het licht. De belangrijkste overkoepelende perspectieven zijn de verschillende historische fases die de Pieterskerk heeft gekend. De katholieke periode, de reformatie en het protestantisme, het opvlammen van de Bataafse revolutionaire periode en uiteindelijk, sinds 1971, de seculiere periode. Van de katholieke periode zijn nog veel sporen terug te zien. Middeleeuwse schilderingen, wijdingskruizen, prachtig uitgewerkte grafzerken en kwaad alweer in de natuurstenen kapitelen. Maar de rijkheid van het volledige katholieke interieur, met tientallen altaren en talloze kunstvoorwerpen, is niet meer te reconstrueren. Gelukkig zijn er nog veel archiefstukken bewaard gebleven die een inzicht geven in de praktijk van de katholieke Pieterskerk. Een bijzonder voorbeeld zijn de 16e eeuwse Pieterskerk koorboeken, waarin de gezangen van het middeleeuwse Zeven Getijdencollege bewaard zijn gebleven. In een reeks concerten die in 2009 starten, zijn alle gezangen weer in de Pieterskerk tot klinken gebracht, in uitvoering van het Aegidiuskwartet. Het hedendaagse interieur van de Pieterskerk is merendeels een getrouwe weergave van de weerslag van de beeldenstorm in 1566. Sindsdien is er echter nog veel bijgekomen en veranderd, ook dankzij de verbondenheid met de universiteit sinds de oprichting in 1575. De vele epitafen en monumenten voor hoogleraren getuigen daarvan. Uiteraard is het ook niet zo dat er in de protestantse periode sinds 1566 weinig meer veranderd is. Of beter gezegd sinds 1572 toen de alteratie in Leiden plaatsvond. Het behoeft weinig uitleg dat de situatie gedurende de bestandstwisten aan het begin van de 17e eeuw, met de theologische debatten tussen Arminius en Gomarus, moeilijk te vergelijken is met de latere periode die we als de verzuiling kennen. Maar zelfs de verlicht protestantse theologie onder het Verenigd Koninkrijk der Nederlanden van koning Willem I, tussen 1815 en 1830, verschilde aanmerkelijk van het protestantisme van het Ravijn dat daar direct op volgde. Belangrijke exponenten van deze stromingen, Johannes van der Palm en Willem Bilderdijk, verschilden van elkaar als dag en nacht. Ook de protestantse periode van de Pieterskerk is zodoende niet in één blik te vangen. Een voorbeeld dat er wat dat betreft uitspringt, is de aanstelling van de 19e eeuwse predikant Abraham Rutgers van der Loef. Hij was een aanhanger van de zogenaamde Groninger richting, een vrijzinnige tak van het hervormde geloof. Dat leverde al de nodige problemen op bij zijn aanstelling, waar maandenlang bezwaar tegen werd gemaakt.
Zijn religieuze opvattingen namen echter nog een opvallende wending toen hij zich een aanhanger van het spiritisme betoonde. Hij geloofde dus, zoals wel meer tijdgenoten overigens, in de permanentie van de geest en de mogelijkheid van directe communicatie met de doden. Dat was onder de predikanten in Leiden toch wel tamelijk uniek. In een dagboekaantekening van 1 juni 1879, ruim na zijn emeritaat, schreef hij over het bijwonen van een preek in de Pieterskerk en over zijn teleurstelling dat het geloof, volgens hem, zonder spiritisme een fundament ontbeerde. Hij schreef een uitnodiging te hebben ontvangen om het spiritisme als een verschijnsel van onzinnige dwaasheid te verdedigen bij de Zuid-Hollandse Predikantenvereniging. In plaats van daarheen te gaan, besloot hij wijselijk een brief te schrijven. Rutgers van der Loef is weliswaar een bijzondere uitzondering in de geschiedenis van de Pieterskerk, maar was toch jarenlang onderdeel van het centrum van de Leidse hervormde kerk. De Pieterskerk was bovendien, net als heel Nederland, tussen 1795 en 1815 in de greep geweest van de Bataafse Revolutie en de vele verschillende fases van deze omwenteling. Het interieur onderging een verandering die niet onderdeed voor de beeldenstorm. De adellijke familiewapens werden uit grafzerken gebeiteld, uit het gras in lood verwijderd en honderden wapenborden werden van de zuilen gehaald. Maar die lange periode van pakweg 20 jaar, of 34 als je de patriottentijd meerekent, kende nog veel meer grootscheepse veranderingen en belangrijke nuances die ook een weerslag op de geschiedenis van de Pieterskerk zouden hebben. Zo werd in 1815 bijvoorbeeld de herstelde universiteit in de Pieterskerk gevierd, na jaren van hevige frustratie onder professoren over het door Napoleon opgelegde Franse universiteitsmodel. Deze relatief korte periode van de Bataafse Revolutie en de Franse tijd vertegenwoordigt daarom ook een belangrijke fase in de historie van de Pieterskerk. Inmiddels kent de Pieterskerk alweer meer dan een halve eeuw onder seculier beheer. Ook deze periode is niet in één blik te vangen. Doordat de beleving en betekenisgeving van de Pieterskerk steeds opener werden, drukten opeenvolgende generaties ook hun eigen stempel op het monument. Langzaam was de samenleving overgegaan van wat de historicus Peter van Dam zware gemeenschappen noemt, met strikte normen en zeer hiërarchische structuren, naar lichte gemeenschappen, waarin de individuele keuze in de persoonlijke sfeer centraal kwam te staan. Door die keuzevrijheid waren ook binnen generaties steeds grotere verschillen in de beschouwing van de Pieterskerk. Enerzijds was er continuïteitsbeleving, bijvoorbeeld vanuit de rijke cultuurhistorie van de Pieterskerk, en anderzijds was er een steeds geprononceerder discontinuïteitsbesef, doordat men anders ging kijken naar de geschiedenis en het gebruik van het monument. In de reflectie op zulke perspectieven zoeken mensen naar een betekenis die zowel persoonlijk waardevol als individu overstijgend is. De Pieterskerk is met haar eeuwenoude, maar gevarieerde geschiedenis en het veelzijdige hedendaagse gebruik voor veel mensen bij uitstek een plek om stil te staan bij dit soort vragen. Dat de Pieterskerk altijd al meerdere functies heeft gehad, zagen we bijvoorbeeld bij het gebruik van de middeleeuwse toren als bewaarplaats van het stadsarchief. Met de inwijding van de universiteit in 1575 was daar een belangrijke functie bijgekomen, of beter gezegd twee. De Pieterskerk werd zowel het auditorium maximum, het grootste auditorium voor de nieuwe universiteit, als het mausoleum academicum, de laatste rustplaats voor talrijke wetenschappers. Voor de wiskundige Ludolf van Keulen werd begin 17e eeuw zelfs de eerste wetenschappelijke publicatie op een grafzerk geplaatst. Namelijk een berekening van het getal pi tot de 35e decimaal. Ook de Leidse wetenschap kreeg zo een prominente positie in de grootste stadskerk. De theologische faculteit speelde daar uiteraard een grote rol in. Maar al snel namen ook andere wetenschappelijke disciplines prominente posities in. De zerk van de wiskundige Ludolf van Keulen getuigde daar al van. En door de voortschrijdende wetenschappelijke revolutie in de 17e en 18e eeuw werden de vakgebieden en specialisaties bovendien steeds diverser. De relatie tussen religie en wetenschap kon uiteraard ook frictie opleveren. Een opvallende historische anekdote verhaalt hoe de beroemde medicus Herman Boerhaven, wiens monument nu het zuidtransept van de Pieterskerk siert, de kant van de wetenschap koos toen hij tijdens een tocht op een trekschuit een verhitte discussie over de filosoof Spinoza hoorde ontspinnen. Toen een medereiziger op Spinoza begon te tieren en te schelden, zou Boerhaven zijn opgestaan en hebben gevraagd of de beste man überhaupt ooit een werk van de filosoof had gelezen. Een van de toehoorders noteerde de naam van de voor hem onbekende Boerhaven en al snel gonsde het in Leiden rond dat de jonge academicus een onverbeterlijke Spinozist was. Of deze anekdote helemaal waarheidsgetrouw is, is niet bekend, maar het geeft wel een beeld van de verscheidenheid in de historische context van de Pieterskerk.
Sinds de oprichting van Stichting Pieterskerk Leiden in 1974 is de relatie tussen de universiteit en de Pieterskerk alleen maar verder gegroeid. Naast de traditionele jaarlijkse Dies Natalis en de opening van het academisch jaar, vinden er sindsdien bijvoorbeeld ook tentamens en open dagen in de Pieterskerk plaats. Zo kregen nieuwe eerstejaarsstudenten nog wel eens te horen dat de Pieterskerk als belangrijkste functie had dat er tentamens werden gemaakt. Naast deze overkoepelende perspectieven op de Pieterskerk biedt de alledaagse praktijk in het monument ook relevante gezichtspunten. Zo zou de Nederlandse samenleving zich vanaf 1795 ontwikkelen van een traditionele standensamenleving naar de huidige open en pluralistische samenleving. Deze ontwikkeling had natuurlijk een enorme betekenis voor de alledaagse praktijk, omdat conventies, structuren en verwachtingen langzaam maar zeker steeds verder begonnen te veranderen. Zoals Ariadne Smit in haar lezing liet zien, hadden mannen en vrouwen nog lang gescheiden in de kerk gezeten. Daarnaast werd er ook nog onderscheid gemaakt in rangen en standen. Stads- en kerkbestuurders hadden hun eigen banken en in de 18e eeuw nog het gebruik van de préséance, wat een strikte scheiding van de zitplaatsen voor hoogwaardigheidsbekleders inhield. Men hechtte veel waarde aan dit gebruik. Zo ontstond er bij een diner ter ere van het 150-jarig jubileum van de universiteit bijvoorbeeld commotie, toen de hoogleraren weigerden deel te nemen omdat de schepenen van het stadsbestuur voorrang kregen bij het plaatsnemen en opdienen van de maaltijd. De Pieterskerk is altijd een ruimte geweest waar verschillende sociale settings en historische contexten met andere gedragsvormen gepaard gingen. Zo kon een passant in de katholieke tijd door de kerk wandelen, terwijl even verderop een priester bij een van de vele altaren in de kerk een dienst verzorgde. En in de hervormde periode, eind 19e eeuw, ontstond een concertcultuur in de Pieterskerk. Toen in 1874 een gratis orgelconcert werd georganiseerd, ter ere van het 25-jarige jubileum van koning Willem III, klaagde een muziekliefhebber in de krant echter over het gewandel, gepraat, geschuifel en gebrom van de overige bezoekers. Vanaf de jaren 70 en de overdracht van de Pieterskerk aan het stichtingsbeheer veranderde de sociale context van de Pieterskerk natuurlijk ingrijpend. Maar de directe en indirecte ontmoetingen tussen verschillende maatschappelijke groepen vonden in een centrale plek van ontmoeting als de Pieterskerk altijd al plaats. De beleving van het verleden van de Pieterskerk vertegenwoordigt weer een ander perspectief op het monument. Als geen ander roept de Pieterskerk als eeuwenoud gebouw natuurlijk een beeld van het verleden op. De beroemde historicus Johan Huizinga noemde dit de historische sensatie. Het gevoel dat opgeroepen wordt door het idee in direct contact te staan met het verleden. Menig bezoeker zal deze ervaring hebben meegemaakt bij het betreden van het gebouw. Het gevoel in verbinding te staan met het verleden kan ook als inspiratiebron dienen. Een interessant voorbeeld daarvan bevindt zich in de dagboeken van eind september en begin oktober 1940 van de beroemde Leidse professor Rudolf Kleveringa. Op twee kort opeenvolgende momenten had hij bijzondere ervaringen in de Pieterskerk die direct verbonden waren met de historie van het monument. Op 21 september 1940 werd in de oostelijke kooromgang het Marnixvenster onthuld, een rijk gedecoreerd glas in loodraam, enkele maanden na de start van de oorlog. Kleveringa noemde het een zeer ontroerende plechtigheid. Aan het eind daarvan werd het Wilhelmus gezongen en Kleveringa schreef daarover: "Ik heb het volkslied zelden hartstochtelijker horen zingen. Het verdrijven der tyrannie werd als het ware uitgekreten. Ik kon mijn tranen niet helemaal bedwingen." Na de plechtigheid zag hij dat een aantal Duitsers en NSB'ers een tentoonstelling met voorwerpen over Marnix van Sint-Aldegonde bezochten. Het maakte hem woedend en hij schreef: "Ik voelde mij zo wild bewogen en zo heftig op het hoogste ogenblik, dat ik besefte bij de uiterste aanleiding door een onberedeneerde woede bezeten te hebben kunnen worden en tot alles in staat." Enkele weken later bezocht hij de 3 oktober dankdienst in de Pieterskerk, waar het Leids ontzet werd herdacht. De vertelling van deze bevrijdingsgeschiedenis kreeg nu nieuwe betekenis, zoals Kleveringa ook omschreef. In gewone omstandigheden zou zij een geschiedsverslag zijn geweest. Nu werd zij veel meer. Deze dagboekfragmenten geven een bijzondere inzage in de belevingswereld van Kleveringa, enkele weken voordat hij op 26 november 1940 zijn beroemde protestreden gaf tegen het ontslag van zijn Joodse collega's aan de universiteit. Een direct verband is er niet per se, maar het verleden dat aan de Pieterskerk verbonden was, hield hem in die dagen meermaals bezig. De verbinding tussen heden en verleden van de Pieterskerk kan ook op heel andere manieren tot stand komen. Bijvoorbeeld door actief naar op zoek te gaan. In de museale wereld staat dit sinds kort bekend als het transhistorisch perspectief. Een bijzonder voorbeeld van een aantal jaar geleden toont dat dit ook tot stand kan komen door letterlijk van perspectief gebruik te maken.
In de zomer van 2017 organiseerde Museum de Lakenhal namelijk een tentoonstelling op het Pieterskerkplein in het kader van het 100-jarig bestaan van de kunstbeweging De Stijl. Nieuwe ontwerpen stonden daarbij opgesteld in de patroon van Piet Mondriaans schilderij Compositie in Lijn. Vanaf het uitzichtpunt van de Pieterskerk werd deze compositie zichtbaar. Zo werden deze uiteenlopende historische perioden direct met elkaar in verband gebracht. Al deze voorbeelden geven een indruk van de veelheid van gezichtspunten die de Pieterskerk kan oproepen. Door actuele maatschappelijke discussies over de geschiedenis komt er daarnaast steeds meer aandacht voor tot nu toe onderbelichte perspectieven op het verleden. Deze zijn ook zeker relevant met betrekking tot de geschiedenis van de Pieterskerk. Een voorbeeld hiervan kwam al aan bod in de lezing van Ariadne Smit, namelijk de onderbelichte rol van vrouwen in de geschiedenis. Verhalen zoals over Johanna de Lacour zijn eeuwenlang verzwegen, genegeerd of over het hoofd gezien. In de historische publieke cultuur was het gebruikelijk om vrouwen naar de achtergrond en vaker nog uit zicht te dringen. Grote delen van de historische werkelijkheid zijn daardoor onvoldoende bekend of onvoldoende gedocumenteerd. Ook het verhaal van Johanna was waarschijnlijk onbekend gebleven, tragisch genoeg, als zij niet zelf actie had ondernomen en haar eigen lot had verbeterd. Ariadne Smit noemde in haar lezing ook twee andere invloedrijke vrouwen met een verbintenis met de Pieterskerk. Abdis Johanna van der Does bracht haar nonnengemeenschap in veiligheid binnen de Leidse stadsmuren toen de Geuzen hun klooster bedreigden vanaf 1571. En Susanna van Etten onderhandelde in 1572 met de Geuzenleider Lumey om de door hem vermoorde priester Musius een waardige begrafenis te geven. Een andere belangrijke invloedrijke vrouw in de geschiedenis van de Pieterskerk was de gravin Petronilla van Saxe. Het is zeer waarschijnlijk dat zij het initiatief heeft genomen voor de oprichting van de Pieterskerk als grafelijke kapel in 1121. Deze mogelijkheid is lange tijd relatief in de luwte gebleven. In de recente editie van ons magazine, De Pieter, besteden wij aandacht aan haar levensverhaal. In de meest recente editie van het magazine besteden wij aandacht aan de 17e-eeuwse vrouw Susanna van Steenwijk, een schilder, en de in de internationale politiek betrokken adellijke Catherine Stanhope, die beide eveneens een band hebben met de geschiedenis van de Pieterskerk. Daarnaast waren er vele vrouwen met beroepen in de Pieterskerk. De eerder genoemde stoelenzetsters, tovenzetsters, veegsters en grafmaaksters, zonder wie het dagelijks leven in de Pieterskerk zou zijn stilgevallen. Omdat deze verhalen vaak nog in de publieksgeschiedenis ontbreken, is het van belang om hier aandacht aan te geven. Soms is dat lastig, vanwege een schaarste aan historische bronmaterialen, maar initiatieven zoals het project 1001 vrouwen uit de Nederlandse geschiedenis, tot stand gekomen onder leiding van de historica Else Kloek, kunnen hieraan bijdragen. Het koloniale en slavernijverleden zijn andere onderwerpen die lange tijd onderbelicht zijn gebleven in de Nederlandse publieksgeschiedenis, waar door maatschappelijke debatten en nieuw onderzoek steeds meer aandacht voor komt. En ook dit zijn relevante perspectieven op de 900-jarige geschiedenis van de Pieterskerk. Als grote stadskerk in een voorname Hollandse handels- en academiestad zijn er verbanden geweest met zowel het koloniale als het slavernijverleden. In ons magazine hebben wij bijvoorbeeld aandacht besteed aan het verhaal van Johannes de Laat, een 17e-eeuwse wetenschapper die jarenlang betrokken is geweest bij de vroege geschiedenis van de WIC, de West-Indische Compagnie, als medeoprichter en bewindvoerder. Hij stond zo aan de wieg van een organisatie die verantwoordelijk zou zijn voor een groot deel van de Nederlandse transatlantische slaafhandel. Hij werd begraven in het koor van de Pieterskerk. Een andere connectie met het slavernijverleden is verbonden met het leven van Jacobus Kapitein. Als slaafgemaakte, afkomstig uit de West-Afrikaanse goudkust in het huidige Ghana, werd hij door zijn eigenaar in 1728 naar Nederland gebracht om uiteindelijk in Leiden theologie te gaan studeren. Van zijn eigenaar kreeg hij een Europese naam. Zijn oorspronkelijke Afrikaanse naam is daardoor onbekend gebleven. Als onderdeel van zijn opleiding heeft hij één keer een preek gegeven in de Pieterskerk. Jacobus zou uiteindelijk als voormalig slaafgemaakte de slavernij verdedigen in de publicatie, waarin hij het omschreef als niet strijdig met de christelijke vrijheid. Hoewel hij dit uit eigen overtuiging betoogde, is hij het grootste deel van zijn leven begeleid door en afhankelijk geweest van zijn Nederlandse eigenaren en latere begunstigers. Zijn levensomstandigheden werden door hen vormgegeven. Voor hen was Jacobus' betoog gunstig in een bredere verdediging van de slavernij. Ook Leidse handelaars hadden directe belangen in de slavernij, zoals de gebroeders Vreer, die in de 18e eeuw een plantage bezaten en beheerden in Suriname. Nicolaas Vreer werd in de Pieterskerk gedoopt, zijn broer Matthäus in de Hooglandse kerk. Museum de Lakenhal bracht onlangs nieuwe informatie over het plantagebezit van de 18e eeuwse Leidse lakenhandelaar Daniel van IJs onder de aandacht.
En op de deur van een van de huizen op het Pieterskerkhof staat In de bocht van Gené geschilderd. Dit was in de 17e eeuw een veel voorkomende straatnaam in Nederland, die verwijst naar de Golf van Gené, waar Nederlanders destijds in ivoor, goud en slaven handelden. De sporen van het slavernijverleden zijn dus ook nog duidelijk te zien. Deze en andere herinneringen aan het slavernijverleden in Leiden zijn in de laatste jaren verzameld in de publicatie Sporen van de slavernij in Leiden, door de academici Carwan Fatta Black en Gert Oost-Indie, en in het publiekshistorische project Mapping Slavery. Ook de geschiedenis van de Verenigde Oost-Indische Compagnie is verbonden met de Pieterskerk, doordat meerdere leidsleden van de Amsterdamse Kamer van de Compagnie hier begraven werden. Het ging om zeker 15 personen, alle afkomstig uit de Leidse bestuurlijke elite en lid van de Leidse vroedschap. Enkele van hen hadden familiewapens op de wapenborden aan de pilaren hangen, tussen de honderden andere borden. En Gerard Meerman kreeg na zijn dood een groot herdenkingsmonument in de Pieterskerk. De Leidse leden namen twee keer per week deel aan de vergadering met hun Amsterdamse collega's, werkten mee in de verschillende commissies van de Kamer en moesten als dat nodig was naar Texel om Oost-Indiëvaarders te ontvangen of uitgeleide te doen. Bovendien konden ze worden opgenomen in de Amsterdamse delegatie in het bestuur van de compagnie, de bekende Heren 17. De actieve deelname in de Amsterdamse Kamer varieerde per lid. Een zeer actief lid was bijvoorbeeld Hendrik Brouwer de Jongere, een zoon van de voormalige gouverneur-generaal van Nederlands-Indië, Hendrik Brouwer de Oude. Veel van de Leidse leden werden na een periode ook gecommitteerde raad bij de admiraliteit te Amsterdam. En in de 18e eeuw kreeg Leiden vanwege de Lakenhal bovendien steeds meer belang bij de handel in Oost-Azië. Doordat de Pieterskerk te midden van de gehele Leidse gemeenschap stond, zijn ook dergelijke kwalijke aspecten van het gedeelde verleden met het monument verbonden geraakt. Omdat dit lange tijd een onderbelicht aspect van het verleden is geweest, is het belangrijk dat er nu aandacht is voor deze geschiedenis. In het recente pilgrimjaar, dat in 2020 vanwege de lockdowns grotendeels online moest plaatsvinden, is ook het perspectief van de oorspronkelijke bewoners van Noord-Amerika, de Native Nations, onderdeel gemaakt van het publiekshistorische verhaal. Deze kant van de geschiedenis was altijd onderbelicht gebleven in de inmiddels eeuwenoude herdenkingsgeschiedenis over de pilgrims. De pilgrims kwamen echter niet aan in een leeg land, zogenaamde terra nulla, zoals vaak het beeld was bij de herdenkingen. De gevolgen voor de Native Nations waren al snel na de aankomst van de pilgrims groot en de consequenties van deze Europese kolonisatiegeschiedenis beheersen de levens van miljoenen Amerikanen tot in het heden. Zonder dit verhaal te vertellen als onderdeel van de pilgrimgeschiedenis wordt de historische werkelijkheid geen recht gedaan. Vandaar dat dit perspectief nu ook in de vaste tentoonstelling in de doopkapel van de Pieterskerk is verwerkt. Van een heel ander soort, maar desondanks zeer actueel maatschappelijk perspectief, zijn de vraagstukken rondom duurzaamheid en klimaatverandering. Deze kwestie is natuurlijk meer op de toekomst dan op het verleden gericht. Ook grote monumentale gebouwen als de Pieterskerk gaan hiermee te maken krijgen. Mede daarom staan de Open Monumentendagen dit jaar in het teken van het thema duurzaamheid met als slogan Duurzaam duurt het langst. Voor het laatste deel van deze lezing wil ik graag kort stilstaan bij een van de thema's uit mijn promotieonderzoek dat zich toespitst op de cultuurhistorie van de Pieterskerk sinds 1795. In het onderzoek staat de ontwikkeling van historische perspectieven op het monument centraal. Er is in de 900-jarige geschiedenis van de Pieterskerk en de ruim 200 jaar die mijn onderzoek bestrijkt, veel veranderd in de manier waarop mensen naar het verleden keken. Het gaat er daarbij niet alleen om waar naar gekeken wordt, maar ook hoe en waarom. Dat klinkt voor de hand liggend, maar wordt bepaald door veel verschillende factoren die bovendien veelal continu in ontwikkeling zijn. Culturele oriëntatie, denkwijze, sociale verbanden en de invloed van historische ontwikkelingen bepalen hoe het verleden wordt gezien en zorgen voor een veranderend beeld, soms geleidelijk, soms abrupt. Hoe groepen of individuen met historische veranderingen zijn omgegaan, kan ik onderling sterk verschillen. Een belangrijk thema in mijn onderzoek is dan ook de verhouding tussen continuïteit en discontinuïteit in de perceptie van de Pieterskerk. Hoe het naar het verleden van de Pieterskerk gekeken wordt, is erg afhankelijk van de beleving die daarmee gepaard gaat. Zo roept een 900 jaar oud monument als de Pieterskerk bijvoorbeeld een vorm van continuïteitsbeleving op, simpelweg doordat bezoekers in aanraking komen met historische objecten of ruimtes. Dit fenomeen is, zoals eerder gezegd, door de historicus Johan Huizinga omschreven als de historische sensatie, het gevoel in directe verbinding te staan met het verleden. Alleen al de suggestie van continuïteit kan de beleving van het verleden beïnvloeden. Zo maakte de 19e eeuwse schilder Hendrik Ringling twee schilderijen van de Pieterskerk die bedoeld waren om twee verschillende historische tijdperken in de beleving dichter bij elkaar te brengen.
op het ene schilderij uit 1848 laat Ringeling de contemporaine situatie van de westzijde van de Pieterskerk zien, met vier personen in 19e eeuwse kleding. Op het andere schilderij uit hetzelfde jaar, waarvan helaas alleen een reproductie beschikbaar is, toont Ringeling een impressie van dezelfde omgeving, maar dan in de 17e eeuw. Er zijn personen in 17e eeuwse aandoende kleding te zien. En op de plaats waar begin 19e eeuw het gedenkmonument voor Johan Meerman werd geplaatst, staat nu een kerkbank afgebeeld. De Pieterskerk was voor Ringeling het symbool van continuïteit. Ook al was er in de Pieterskerk erg veel veranderd in de twee eeuwen die zijn werken bestrijken. Het zoeken naar verbindingen met het verleden uit zich dus soms ook als continuïteitsverlangen. Bijvoorbeeld vanuit een identiteitsbeleving, nostalgie of een persoonlijke ervaring of herinnering. Dit voorbeeld maakt meteen inzichtelijk dat het begrip continuïteit meerdere lagen heeft. De Pieterskerk vertegenwoordigt als gebouw uiteraard een vast punt in de stad, maar heeft op zichzelf als bouwwerk allerlei grotere en kleinere veranderingen ondergaan. Ook eeuwenoude tradities, zoals de 3 oktober dankdienst en de Dies Natalis van de universiteit, vertegenwoordigen een reële historische continuïteit, maar hebben inhoudelijk en qua vorm ook veel verandering ondergaan. Een ander beeld van de Pieterskerk ontstaat vanuit een discontinuïteitsbesef en het benoemen of agenderen daarvan. Het ontstaan van een discontinuïteitsbesef kan een gevolg zijn van geleidelijke veranderingen, bijvoorbeeld op maatschappelijk vlak, maar ook van grote omwentelingen. Van dat laatste zijn in het 900-jarige bestaan van de Pieterskerk natuurlijk meerdere voorbeelden geweest. Eén daarvan, de Bataafse Revolutie van 1795, levert het volgende zeer uitgesproken voorbeeld op. Op 17 juni 1795 bracht de theologiestudent Jan ten Brink namelijk een vurig pleidooi voor de revolutionaire idealen in de Pieterskerk tijdens een zogenaamd alliantiefeest ter ere van het nieuwe bondgenootschap met het revolutionaire Frankrijk. Hij hekelde daarin de historische overgeleverde orde en bezong de revolutionaire toekomst. Het volgende citaat geeft zijn visie van een historische breuk helder weer. Hij zette zijn betoog kracht bij door te zeggen: "Behoef ik dit wel te bewijzen, daar ik spreek tot Nederlanders die gedurende al den tijd onze gewaande vrijheid door het Huis van Oranje en enige weinige zogenaamde aanzienlijke beurtelings overheerd zijn geworden, terwijl de huichelende geestelijke, naar gelang hun afhankelijkheid van ene deze twistende partijen, zegende of vloekte, vleide of lasterde. Wenden wij liever onze ogen voorwaarts, daar waar de banen der vrijheid voor ons geopend is, waar alle uitwendige beletselen die ons geluk tegenstonden uit de weg zijn geruimd en waar wij in het verschiet den heerlijke tempel der ware vrijheid met verrukking ontdekken." Niet elk perspectief dat voorkomt uit een discontinuïteitsbesef is echter een vurig pleidooi voor verandering of een uiting van protest. Het neemt ook subtielere en meer geleidelijke vormen aan. Zo bleef de standensamenleving, zoals gezegd, na de revolutionaire periode nog tot ver in de 19e eeuw voortbestaan. Maar de geleidelijke verdwijning daarvan had een groot effect op hoe men de Pieterskerk zag en hoe men de ruimte wilde gebruiken. De waarneming van discontinuïteit ten opzichte van het verleden kan ook leiden tot de wens om een verbinding met het verleden te herstellen. Soms gebeurt dat door middel van reproductie of imitatie, soms door middel van een al dan niet speelse adaptatie of door een verwijzing naar de oude toestand. Toen het revolutionaire vuur van 1795 weer wat was gaan liggen, werden in 1808 bijvoorbeeld nieuwe familiewapens geplaatst op het Van Hagebeerorgel. De oorspronkelijke, in 1795 verwijderde wapens van de kerkmeesters, die uit 1643 stamden, werden niet teruggebracht, maar er werden wel 5 nieuwe geplaatst voor hun 19e eeuwse navolgers. Door middel van imitatie, adaptatie en een verwijzing naar de oude toestand werd de visuele verbinding met het verleden weer zichtbaar gemaakt. De dynamiek tussen enerzijds continuïteit en continuïteitsbeleving en anderzijds discontinuïteit en discontinuïteitsbesef levert dus een complexe opgang met het verleden op. Zeker in de context van een 900 jaar oud monument als de Pieterskerk. Het gaat er, zoals gezegd, dus ook om met welke ogen men naar het verleden kijkt. Er zijn in mijn lezing een hoop verschillende perspectieven op de Pieterskerk de revue gepasseerd. Maar er zijn er met zekerheid nog veel meer te benoemen. Het is echter nagenoeg onmogelijk om alle perspectieven tegelijkertijd in beschouwing te nemen. Want dat zou een kaleidoscopisch beeld opleveren. Een zinvolle benadering van een monument als de Pieterskerk is dan ook om je als beschouwer open te stellen voor het bestaan en de waarde van andere perspectieven. Ook om te leren om het monument op een andere manier te bezien en die andere blik te leren begrijpen. Juist doordat het verleden van de Pieterskerk openstaat voor een meervoudige interpretatie, vertegenwoordigt het een breed cultureel referentiekader en blijft het monument een eikpunt voor de beleving en duiding van een gedeeld verleden.